Clipcar Plus. Clipcar Plus. Clipcar Plus. Daniel, hoe kom je daar zo bij, een eigen plaat? Hoe kom je erbij om plaat te maken? Gewoon leuk. Eindelijk eens een keer een eigen single. Nou, ik ben al even bezig. Een jaartje of 6, 7 niet. Is dat zo? Ja. Ik ken je helemaal niet. Ja, nou ja, daar gaan we nu veranderingen brengen. Clipcar Plus. Waar ben je dan al 6 jaar mee bezig dan? Bedrijfsfeestjes enzovoort. Aha. En nu hopen we een beetje, ja, hoe moet ik zeggen, een beetje meer bekendheid te krijgen en te doen. Dames en heren, goed opgelet. Hier komt de allernieuwste single, oftewel de debuutsingle van Daniel. Alles voor lief. Kun je trouwens... Is dit? Dit is mijn andere hobby, brandweer. Oké, als je meegaat. Ja. We hebben een probleem. Wat is er? Ik heb de sleutels vergeten. Wat even. Ga? Dat knip je er ook uit, hè? Anders ben ik echt een bokje. Anders ben ik echt een bokje. Het is al wat verbrand nu. Even zoals het anders hoor. Valt dat wat te combineren, hè? Brandweer en artiest zijn? Jawel, jawel. Sta je wel eens te zingen en dan gaat hij af? Nee, heb ik nog nooit gehad gelukkig. Wel eens een keer op de terugweg, maar... Nou ja, daar kon ik ook niks mee doen. Nou, hier onze kazerne. Als je kan zien, we hebben een hele mooie kazerne trouwens. Nou, we gaan eruit. Ja, afgepiept. Ja, start de clip dan maar.